Jeremy, Arkimi, Jeremy. Jeremy, Arkimi, Jeremy. Jeremy Steng, Le Quangria e Barabaca, Embigi Creviston. Mia de nakte de fufrede me su quanquibriolo. Pe lobide. Me frele qua son foru, mindri trana viti, abra de moro, hey bergin. Wat ga je vandaag doen? Wel, ik zorg eerst dat mijn zoon op school komt. Hij zit in de 6e klasse, hij heeft de repetitie vandaag en dan hebben ze nog 1 dag school en dan hebben ze paasvakantie. En daarna ga ik naar het werk. Is hij je enige kind? Hij is mijn laatste kind. Ik heb dus nog maar 1 kind hier in huis. En de rest is allemaal, mijn oudste dochter is getrouwd, heeft dan een kind. En dan heb ik een zoon in Holland. En ik heb nog een zoon die probeert een bedrijfje op te zetten. En ik heb dus nog de verantwoording voor Benjamin. En dan ben ik dus alleen als hij uit huis is. Eet je zelf iets morgens? Ja, we eten 's morgens. Hij krijgt nu een boterhammetje voor school. En ik heb dus... hij heeft vandaag repetitie. Ik heb hem dus om 5:30 gewekt om te leren. Hij heeft zijn ontbijtje al gehad. En hij heeft tot 1 uur school. En dan maak ik voor ons dus voor het werk ook een boterhammetje voor mijn dochter en mij. Dag Ben. Maar, Doei. dat weet ik niet. Doe je best, lees die vraag ook goed. Ga district para en district Brokopondo niet door elkaar gooien. Doei. Je huurt dit huis? Ja, dit huis is van de hervormde gemeente. Ik huur dit huis, ik woon er al 13 jaar in, vanaf 1986 woon ik hier. Toen ik hier kwam wonen was dit één wildernis, want niemand wilde hier wonen vanwege het kamp, de militairen. Dat is hier vlakbij? Ja, dat is hier 3 huizen naast. Je hebt hier naast Dr. Shenasen. Daarnaast heb je het zwembad, de Vos. En dan komt dus dat hele complex kamp tot Kernkampweg, zowat. En niemand wilde hier wonen, want ze waren verschrikkelijk bang. Dus dit huis stond leeg en ik had de keuze om of te blijven wonen in Suriname. Ik was net terug uit Holland. Of om terug te gaan. Ik had een verblijfsvergunning voor onbepaalde tijd. Dus ik had een jaar de tijd om me te kunnen bedenken om terug te gaan. Ik heb toen dit huis genomen en ik heb het opgeknapt en ik woonde eigenlijk hier tussen de militairen, hiernaast in het huis van Shenasen, de tandarts, tante Henk Shenasen. Daar waren ook militairen, was de pastorie van de kazerne en kantoorruimte.
Hier voor mij woonde ook een militair met zijn gezin. Dus niemand durfde. Maar En- van wie was dit huis? Van wie is dit huis? Dit dan? huis is van de hervormde gemeente. Ik betaalde toen, voor die tijd, een bom geld, 500 gulden voor het huis. 500 Suriname. 500 Suriname. Toen je pas hier kwam Toen wonen. ik pas hier woonde, het was dus niet op te brengen. Ik betaal nu echter na al die jaren 10.000 gulden huur. En heb jij het zelf opgeknapt en zo? Ik heb het erf schoongemaakt, ik heb van binnen opgeruimd, want er kwamen hier dus allerlei figuren in dat leegstaand huis. Dus de hervormde gemeente was al lang blij dat ze een gek hadden gevonden die tijd die hier weer durfde te wonen. Hè? En ik betaal nu, dat is dus een redding van mij, dat ik een lage huur heb. Hoeveel is dat nu? Mijn huur is nu 10.000 gulden per maand en dat is dus heel laag als je vergelijkt dat je, als je weet dat er geen huizen onder de 500 Nederlands in zo'n wijk de huur zou zijn. Als ik dus nu uit dit huis zou gaan, zouden ze het voor een paar honderd Nederlands kunnen verhuren. Maar je wordt beschermd. Dat is een van de weinige beschermingen die we hebben in Suriname. Hoe bedoel je wat beschermd? Door woningwetten. Ja, ja. En dat Maar is, je zei, je hebt nu pas een brief gehad van de hervormde ja, gemeente? ik had een brief gehad dat ik dus, dat ze me de huur op hadden gezegd. Weet je, ja. Hadden ze je de huur opgezet? Ja, ze hadden me de huur opgezegd. Natuurlijk, het is geen doen, 10.000 gulden is weinig, ik begrijp het best wel. Maar En wat ga je nu doen dan? wel, even afwachten. En als ik moet verhuizen, dan moet het maar. Maar zo makkelijk gaat het niet, want ik heb hier 5 jaar gewoond. 5 jaar, totdat dus de weg was helemaal afgezet. Niemand kon dus hier komen. Ik werd 's avonds, gebeurde het dat mijn kinderen en ik, als we op weg waren naar huis, werden tegengehouden door militairen in Oesies. Omdat we naar ons eigen huis wilden, want het was totaal afgezet, die hele straat. Dit hele gebied was afgezet. Het was een militair terrein na de verkiezingen van Venetiaan. Toen Venetiaan de verkiezingen won, heeft hij dus die weg weer opengebroken en het weer tot openbare weg gemaakt. Daarvoor was het gewoon militair gebied. En niemand durfde hier te komen of hier wat te doen. Ik herinner me nog dat we allerlei escape-programma's hadden. Want Brunswijk en Bouterse vochten schandalig. En we zaten vaak zonder elektriciteit omdat masten kapot geschoten waren. En mijn familie was verschrikkelijk ongerust over mij en die kinderen dat we jullie hier hier woonden. in dit huis zaten. Maar ja, we hebben altijd heel veel veiligheid genoten, moet ik eerlijk zeggen, van die jongens. Die ons beschermden, die militairen. Er is nooit hier ingebroken of wat dan ook. Iets onheus. Het enige is dus dat 's avonds werden we regelmatig tegengehouden van waar gaat u naartoe. En dan stonden er 2 militairen met Oesies. Oppashuis hier. Een oppashuis Benjamin. Ik ving hier ongeveer, ik had ongeveer 80 kinderen in mijn oppashuis. Was hier de terecht? Hier, dit was helemaal afgesloten. En hier achter is er een kamer. Dat was dus een slaapgelegenheid voor de grotere kinderen. Hier achter die 2 deuren waren de babykamers, toilet en bad. En hier buiten. En hier mochten de kinderen spelen. Er waren boksen en tafeltjes waar ze aan eten kookten voor iedereen. Waarom? Ja, ze aten hier, ze kregen het ontbijtje hier, ze kregen warm eten hier en ze kregen een 3 uur prakje weer. En tegen 3:30, 4 uur werden de kinderen weer opgehaald, sommigen 5 uur, sommigen 6 uur. Hier buiten hadden we een pinahut gebouwd. Waar? Vanwege ruimte tussen de bomen. Was er een kolossale pinahut.
waar ook bankjes en tafeltjes waren. En die kinderen konden, dat noemden we de Secrepatu-school. En 's morgens na het ontbijt, dan gingen ze naar school. En daar was een dame, een kleuterleidster, die ze leerde vouwen en plakken en puzzelen en zingen. En er werden hier spelletjes gedaan. Het was verschrikkelijk leuk. Ik werd de avond gebeld door BOG, een van die dames die me vertelde dat ik koploopster was, dat ik gewoon de beste crash had van Suriname. En waarom ben je daarmee gestopt? Ik ben ermee gestopt vanwege de inflatie. Het geld was niet voldoende. Ik kwam niet uit. Ik kon niet leven van dat geld. Dat geld was net genoeg om die kindertjes te onderhouden, te eten te geven die ik hier had. Het personeel betalen. En voor de rest had ik verder geen inkomen. Maar heb je niet geprobeerd om die ouders die meer geld hadden? Heb ik geprobeerd, maar het ging moeilijk. Ze wilden dat niet. En mijn leven moest doorgaan. Ik moest de inkomen eruit halen en dat gebeurde niet op een gegeven ogenblik. Bleef er niets over voor mij met mijn gezin. Heb je toen besloten om dat bedrijf te beginnen? Ja, en het personeel wilde steeds meer gaan verdienen. Dus die problemen groeiden me boven het hoofd. Ze wilden niet meer werken en je kan niet een crash draaien met zoveel kinderen zonder personeel. Dus ik heb langzaam heb ik het moeten opdoeken. Oh, ik kon het niet meer aan. Ik raakte overspannen. Ik vind het heel jammer. Ik vind het heel erg jammer. En ik heb tot nu toe, als ik kan helpen bij een crash, doe ik dat. Ik heb ook een heel groot deel van mijn meubeltjes heb ik afgestaan aan mensen die net een crash starten. En mijn beddengoed, mijn poos heb ik afgestaan aan andere mensen, jonge mensen die een eigen oppashuizen begonnen. En ik heb tot voor kort geleden heb ik meegedaan met workshops om de situaties in crashes te verbeteren. Deze ruimte is de ruimte van mijn dochter, is haar atelier. Ze is goudsmid. Ze is 3 jaar geleden teruggekomen na de studie in Schoonhoven, de opleiding als goudsmid. Ze is dus gediplomeerd goudsmid en dit is haar atelier. Maar tijdens de grote regentijd bereikt het water zo'n een niveau hier dat het naar binnen komt. En de huisbaas is het dus aan het ophogen voor ons. Ze is met al de spullen naar hiernaast, wat dus mijn afdeling is. Dus we hebben dus al haar spullen hier gezet en ze probeert toch haar werk te doen. Zo kwaad als het kan, totdat die heren hiernaast klaar zijn, die arbeiders, met de vloer te verhogen, dan verhuist ze weer. En dan wordt de boel opgeknapt. En waar staan die spullen die jij verhuurt? Want die moeten toch hier staan? Ja, die staan hier achter, opgeslagen en een deel bij thuis. Nog niet door.
Lili, wat is al dat water in dat puin hier? Wel, gisteren, toen we aan het werk kwamen, zagen we water. Hè? Ze hebben geprobeerd in te breken. Ze hebben ook ingebroken, ze zijn waarschijnlijk naar binnen gekomen. Maar er moet iets gebeurd zijn. Ze hebben het dievenijzer van buiten afgebroken. En dit van binnen, er is dubbel ijzer, die shutters weggehaald. En waarschijnlijk zijn ze met hun hoofd door die kleine ruimte hier naartoe gekomen. Ze hebben gerust op die wasbak. En die wasbak is afgebroken. En alle leidingen, waterleidingen, zijn afgebroken. En dat water heeft de hele nacht heeft het gestroomd. Dus alles was hier onder water. Tot binnen aan toe was het water. Dat wordt dus een fikse waterrekening. En jullie moesten gisteravond dus komen hier? En gisteren hebben we dus al dat water opgedwijld. En gisteravond is iemand gekomen en heeft dus weer nieuw ijzer voor ons gezet. Dit is een punt waarbij niemand het van de straat ziet, dus die heren konden makkelijk hun gang gaan. Maar ze hebben niets meegenomen. Ze hebben niets meegenomen en gelukkig niet, want hier stonden dus alle elektrische apparaten van mij. En die heb ik dus veilig weggezet, want die ladders, daar moet je meer ruimte voor hebben om ze mee te nemen. En wat voor elektrische apparaten had je hier staan van jezelf? Een lasmachine, boormachine. Die verhuur je ook? Die verhuur ik ook, ja. Die zijn dus ook voor het bedrijfje van mij. Wat dus niet gaat, het lukt niet. We hadden gedacht een verhuurbedrijf om mensen tegemoet te komen om hun huizen te wassen, zelf bomen te snoeien met zo'n elektrische zaag. Maar wat voor leef je nu? Van welk inkomen leef je nu? Wel, ik leef van waar mijn kinderen me mee helpen. En wat het kleine beetje wat dus het bedrijfje opbrengt, wat minimaal is. En voor de rest heb ik hele lage lasten, zoals ik je vertel, laag huur. En ik word door mijn kinderen verder gesteund, ja. En het is een makkelijk land om in te leven, je hebt niet veel nodig. Bordje eten. Eten heb je altijd? En dat is nog te betalen, ja. Groente en rijst. Maar we redden het. Het is plezierig om te wonen in Suriname. Ondanks al deze dingen, dit heb je overal op de wereld. In Holland wordt er ook ingebroken, in Amerika ook. En zo, het moment dat je ziet dat de armoede toeneemt, dan krijg je dit soort zaken. Er is een verschil tussen rijk en arm, een enorm groot verschil. Eigenlijk bestaat er geen middenstand meer. Dus maar jij bent wel een beetje middenstand. Nou, ik doe alsof ik middenstand ben, maar eigenlijk ben ik straatarm. Maar je probeert je hoofd boven water te houden, je wil niet verder zakken. Dus je werkt en je doet je best om je staande te houden in die maatschappij. Het is niet eenvoudig. En hoe lang hou je het nog vol, Lili? Ik hoop het mijn hele leven vol te houden, want ik hoop dat op een gegeven ogenblik alle Surinamers, waar ze zich ook bevinden op de wereld, dat ze hun land gaan waarderen. We hebben een schitterend plekje op deze wereld. Ik vraag me af of we het wel waard zijn om het te hebben. Zo'n prachtige plek. Maar we hebben helaas één grote ramp hier en dat is de politiek. Maar ik heb echt gisteravond opeens, ik dacht ik had het. Al mijn gasten waren weg, want Elton is even gekomen. En ik dacht, ik keek naar Elisa in dat bed. En ik dacht bij mezelf, we moeten iets doen. Toch? We kunnen ik kan 3 dingen doen. Ik kan weggaan. Ik kan zitten en mijn mond blijven houden. Of ik begin een politieke partij. Ik probeer. Serieus. Maar dan moeten we Iets mensen hebben. Nee, ik ga jonge mensen die ik ken, ga ik beginnen te motiveren. Te vragen. Want kijk, je kan daar natuurlijk ook geen politieke partij gaan beginnen en dan is niemand bij je. Ik weet ook niet precies hoe dat moet hoor. Ik geloof dat je zoveel leden moet hebben. Ja. Ja toch? Zoveel leden moet je hebben. Maar serieus, ik dacht, wat moet ik doen? Ik moet iets doen, ik wil niet weg.
Dus zei ik aan Frank, ik ga proberen om een politieke partij te beginnen. De Jonge Partij Suriname. Maar is het je zo Zoiets. moeilijk dat je bijna weg moet? Ja, je baalt op een gegeven moment, want je werkt hard, je probeert hard te werken en je komt niet vooruit. Weet je, integendeel merk je vaak zelfs dat je achteruit gaat. Je kan geen huis huren, je kan niets doen behoorlijk. Ik moet straks uit het huis, mijn contract is dan verlopen, hè? Dus ik bedoel niet een En wil hij het niet verlengen, de huisbaas? De huisbaas komt zeg maar terug, zoals voor werk in het buitenland en nu komt ze terug. En wat dan? Probleem. Dan heb je geen huisvesting. Dan heb je geen huis. Dan heb jij geen huisvesting. Precies. En huren zijn te hoog voor je op dit moment? Ik ga een huur van 600 NF. Ik weet niet wat de dagkoers vandaag is, maar de laatste keer dat ik hoorde was het 500. Voor een Nederlandse gulden. Nou, reken uit, 6 x 5 is 30, is 3 ton. Alleen aan huur. Ik bedoel, als je dan 5 ton verdient, 2 ton over, nou ja, dat is niets. Dat is niets. Je bent zo weg, je hebt dan een auto, je moet je auto onderhouden, dus dat kan niet, dat is al luxe, hè. We moeten nu echt iets aan die auto doen. Hoe gaan we dit nou doen? Oké, dan gaan we even bezuinigen om de remmen te repareren. Nou ja, toch belachelijk. En ik koop geen mooie kleren, dure kleren. Ik ga nergens naartoe. Ik werk de hele dag. Maar ik heb ook nog een kind om te verzorgen. Dus het is een ramp, ja. Een grote ramp. Dus ik dacht gisteravond, ik ben hier heel serieus over hoor. Ik ga kijken, ik ga mensen benaderen, ik ga kijken wat ik moet doen. En ik wil een politieke partij beginnen. Misschien ben ik degene die het moet doen. Want niemand doet iets, misschien moet ik het doen. Nou, dat dacht ik. Ik heb gisteren met Frank erover gesproken. Het probleem is alleen dat ik een kind heb, natuurlijk. Dus ik kan, want het is natuurlijk een fulltime job. Maar je moet mensen bij elkaar nou gaan zoeken die bereid zijn offers te brengen. En dan moeten we iets gewoon gaan doen. Want één, ik heb geen zin om te vluchten. Ik heb er geen zin in. Noodgedwongen zal dat zo zijn. Maar ik heb ook geen zin om te zitten en mijn mond te houden. Dus dan moet je dan maar iets gaan doen. Maar niemand doet iets. Proberen. Ik zeg niet dat het lukt, want het is natuurlijk hartstikke moeilijk. Ik bedoel, Nee, maar, hoe kom je erdoor? Door ja. die die oude garde die daar zit. Het is niet zo 1, 2, 3 om een partij, weet je, met jonge mensen ze gaan zeggen. En dan moeten we proberen bijvoorbeeld mensen uit het buitenland, jongere Surinamers, die dan bereid zijn offers te brengen, te laten komen, kijken wat er dan En die een gebeurt. politieke functie Want ik geloof aannemen echt dat dit natuurlijk. land toe is aan een frisse wind. En er zijn genoeg mensen hier in Suriname, gewone mensen, die het best goed kunnen. Weet je? Natuurlijk, politieke... Maar ze zijn niet in een politieke partij als zodanig. Het zijn normale mensen, burgers. Maar die weten veel dingen. Nou, Maar dan de moeten we meeste het Surinamers zijn ook tevreden. Ze Ja. zijn tevreden zolang ze maar een bordje eten hebben en ze lopen te klagen. En iedereen klaagt. En niemand, het is een probleem, en dan niemand moet kan ik er wat weg. aan doen op de een of andere manier. Ja, maar Het dan lukt moet ik gewoon weg. niet. We staan ook luikend toe te kijken hoe we allemaal in een hoekje gedumpt Dan worden. moet ik weg, want ik ga echt niet hier ook zitten om gras te eten hoor. Ik wil wel offers brengen, maar ik ga niet, ik wil vechten voor dit land, maar niet alleen. Dus politieke partij is volgens mij de oplossing. Dus ik dacht, En ik ga het een is paar nu de mensen. tijd, want volgend jaar Precies. zijn de nieuwe verkiezingen. Dus we kunnen nu een partij starten, ja inderdaad. En ik vraag me af, 100 mensen heb je nodig? Hoeveel leden? Ik weet het niet hoor. Ik ken... Ik moet ook gaan onderzoeken, ik weet het niet. Maar gisteravond dacht ik, mijn dochter ik moet iets doen voor dat kind. Al is het niet voor mij, voor mijn kind, voor Benjamin, weet je, Voor alle Surinamers. voor alle kinderen. Want wat een ellende om hier dan te zijn voor die kinderen. Je moet nagaan, die puinhoop die er nu is ongelooflijk. Hoe je daar uitkomt, ik weet het niet. Joost mag het weten. Maar er moet wel iets gebeuren hoor. Ik zie het echt. Ik ben heel... Nee.
En ik wil echt niet weg hoor, echt niet. Ik hou te veel van dit land. Maar ja, wat moet je doen? Ik weet het ook niet. We hebben een hele rijke Joodse gemeente gehad. Helaas niet meer. Er zijn misschien nog maar 100 gezinnen over. En we moeten heel hard ons best doen om dat te behouden. Het is heel moeilijk. Er is haast geen Joods leven meer in Suriname. We hebben een synagoge die in gebruik is. En we proberen zoveel mogelijk Shabbatdiensten te hebben. Dat is dus op de Shabbat. Dan wordt er een gedeelte uit de Torah gelezen. Daar heb je 10 Joodse mannen voor nodig. Het is niet altijd makkelijk om die 10 mannen bij elkaar te halen. Omdat we nou leven in een maatschappij die dat niet mogelijk maakt. We hebben onderwijs nodig voor de Joodse gemeenschap. Het is heel moeilijk om de Joodse religie compleet, zoals de Torah dat ons voorschrijft, te kunnen leven volgens die wetten. Het is heel moeilijk. Je bent actief in de Joodse gemeenschap? Wel ja, ik ben lid van de Joodse gemeente. En verder hou ik me bezig ben ik ondervoorzitter van de Joodse begrafenisvereniging. Wat dus inhoudt dat we nog steeds al onze overledenen volgens de Joodse rituelen behandelen en begraven. En dat zijn een van mijn activiteiten. En verder proberen we natuurlijk onze gemeente niet helemaal dood te laten bloeien. Het is een kleine gemeente, weinig Joden zijn achtergebleven in Suriname. En het is heel moeilijk om dit te blijven behouden. En en daar probeer ik aan mee te werken, ja, dat het blijft bestaan zolang er Joden zijn in Suriname. En jij bent een bestuurslid? Ik ben bestuurslid van de Joodse gemeente en ben ook voorzitter van Gemilut Chassadim, dat is de vereniging waarover Lili het net had. Verder verzorg ik af en toe Joodse lessen voor de jeugd. Ik maak vooral de jongens klaar voor hun bar mitzwa. En wat is dat? Dat is als ze 13 jaar worden ze voor het eerst opgeroepen voor de Torah. En dan zijn ze dus als het ware godsdienstig volwassen. En daar stoom ik ze voor klaar. Lili, je zei dat er een tekort is aan echte goede docenten. Nou, we hebben goede docenten. We hebben natuurlijk hulp nodig van buitenuit. Maar ja, het gaat niet 1, 2, 3, want het is niet erg makkelijk om mensen van buitenuit aan te trekken. Omdat we hier geen echt Joods leven hebben. We hebben geen rituele slagers en kosher winkels. Wat is het voor jou om als iemand met een Joodse afkomst in Suriname te wonen, te leven? Ik probeer mijn huishouding zo kosher mogelijk te houden. Er komt geen verboden spijzen in mijn huis, als varkensvlees enzovoort. Ik hou melk en vlees gescheiden van elkaar. En ik probeer mijn kinderen een bewust Joods op te voeden. Mijn zoon gaat naar Joodse les. Hij moet naar de synagoge. Het Jodendom heeft invloed gehad op de Surinaamse samenleving. Eén Joods gebruik, er zijn een heleboel. Eén van ze is de Dede Osso. Er is treef, is ook afkomstig uit het Jodendom. Het is trijven, het verbodene. De Magen David, die Davidster waarmee je iedereen ziet lopen.
Je hebt op de markt heb je vrouwen staan die verkopen kasseerzout. Waarmee ze hun pannen en hun reinigen. En het komt van kasher, van kosher. En zo heb je nog tientallen gebruiken. Dat is inderdaad wat je zou noemen een preekgestoelte. In een synagoge is dat eigenlijk niet normaal. Het is, wat je hier ziet is eigenlijk uniek in de wereld. In een synagoge vind je dit namelijk nergens. Het was zo dat we in de 18e eeuw hadden we hier rabbijn Moses Juda Leeuwenstein. En die was rabbijn van de beide gemeentes. En die meneer hij was een vrij schraal mannetje met een hele zachte stem. En de gemeente had moeite om hem te verstaan. Dus toen zijn ze met het lumineus idee gekomen om zo'n preekstoel voor hem te maken. En het heeft een klankbord en alles, dus hij kwam een beetje duidelijker over waarschijnlijk. Maar ja, toen het er eenmaal stond, hij moet hem maar laten staan. Hè. Wat is het zand? Ja, dat is een vraag die veel mensen stellen. En dat is ook een vraag die verschillende antwoorden heeft. Ik weet zelf niet zeker wat het goede antwoord is. Maar een van de antwoorden is dat het herinnert aan de tocht door de woestijn. De Joden moesten 40 jaar door de woestijn trekken voor ze het beloofde land mochten ingaan. En men zegt dit is om dat te gedenken. Een ander deel die zegt ook van het is om de savanne te gedenken. Want als je dit ziet, dit is wit savannezand. Men zegt ook het heeft zijn oorsprong op de Jodensavanne. Weer een andere versie zegt van het is gewoon een goedkope vloerbedekking. Je hoeft eigenlijk nooit meer te bezemen, een beetje aanharken. En het voorkomt ook, het werkt preventief bij brand. Er is namelijk overal zand, ook boven en ook op de vliering. Overal ligt er zand op de planken. En ze zeggen ook, het werkt ook gelijk geluiddempend. Als je loopt, hoor je geen voetstappen. Het is silent. Waardoor je geen storende elementen hebt tijdens de dienst. Dat zijn zowat de versies die ik vernomen heb. Welke de goede is, dat weet ik niet. Wat ik er wel nog bij kan zeggen is dat dit eigenlijk ook uniek is. Voor zover ik het weet, want dat heb ik van horen vertellen, heb je ook nog in Curaçao een synagoge met zand op de grond, maar verder nergens anders. Wono Chalshamin Hasbachim Umin Hafsachim Asher Yagia Dama Alkid Misbachacha Le Ratson Venodelecha Shir Hadash Alga O Allatenu Baal Padut Nafshenu Baruch Atah Adonai Gal Israël. Papa een stukje matten krijgen. Alsjeblieft. Dank je. Hier de aanlisten. Oh, heb je al aanlisten? Ja. Harold en ik moet nog. Geef aan Hanna. Oh ja, die Hanna. En hoe heet die andere? Betty is er Ben je me houden voor? gebonden, maakt ze wel eens. Is Suriname een beetje jouw beloofde land? Wel, mijn beloofde land is natuurlijk altijd Israël geweest. Ik heb altijd in Israël willen wonen. Het is helaas, is het niet gebeurd. Door omstandigheden. Het ging steeds niet. Aangezien er
het niet lukte om mijn Israël te vestigen, is Suriname mijn beloofde land. Ja. Hier wil ik gewoon de rest van mijn leven wonen. Hoe moeilijk ik het ook zal hebben, ik zal het licht uitdoen op Zanderij. Misschien, ai, digge, look to awang, shima min ribanautu, mi condre, mi pedre kubon, mi nessi, son tendere, sa tu kami, ini mi dre, miskin, ai, digge, look to awang, shima min ribanautu, mi condre, mi pedre kubo, mi nessi, son tendere, sa tu kami, ini mi dre.